maar we hebben custom vloeistoffen. En daarmee bedoel ik natuurlijk te zeggen dat we niet alleen water en lava hebben. We hebben natuurlijk ook koolwater, we hebben ironwater en we hebben zelfs diamondwater. Maar die gaan we later in de video maken. En het is eigenlijk heel erg simpel, want het enige wat wij hoeven te doen is heel erg veel iron te gaan verzamelen om emmertjes te maken. Daarnaast moeten we die ook nog eens vullen met water. En wij hebben ook 4 crafting recepturen die te maken hebben met melk. Dus daarvoor moeten we ook eventjes een koe gaan vinden. Maar dit is heel erg relaxed, want we zitten hier eigenlijk meteen bij een cave. En het enige irritante is dus dat hier dus ook skeletons zijn. Maar ik heb hier iron, dus dat is mooi. En ik verwacht eigenlijk dat we in deze cave ook wel wat kool kunnen vinden. Dus laten we even onze tools maken. En dan zo snel als mogelijk eventjes wat emmertjes maken. Ik denk dat dat het beste is om vandaag te doen. En dan gaan we eens even kijken wat deze verschillende soorten vloeistoffen nou allemaal voor effect op mij hebben. Kijk, dan hebben we in ieder geval alvast een furnace. Die zetten we alvast hier neer, zodat we het iron zo kunnen gaan smelten. En ik zie daar ook kool. Dus we moeten ook nog eens genoeg kool hebben om het koolwater te maken. Maar wat denken jullie dat al deze verschillende soorten vloeistoffen doen? Laat even weten in de reacties. Ik ben oprecht heel erg benieuwd wat jullie denken. Kijk, hoppa, dan hebben we niet alleen wat iron. We hebben echt 18 blokken iron, wat best wel genoeg zou moeten zijn, denk ik. Maar we hebben ook nog eens echt gigantisch veel kool hier. Dus dat komt zeker goed. Kijk, en intussen dat dit iron aan het smelten is, nemen we deze even mee. Want dan gaan we namelijk ons allereerste emmertje maken. Dus hop, een bucket. We hebben hier dan gelukkig wat water. En het water hebben wij nodig om onze koolwater te maken. En dat gaat namelijk als volgt. Het enige wat we hoeven te doen is hier een waterbucket in te doen. Hier wat kool in te doen. En dan hebben wij hier een bucket of kool. En zoals jullie kunnen zien, dit ziet er echt heel erg raar uit. Het is gewoon letterlijk een emmertje vol met kool. Maar schijnbedrieg, dit is dus een vloeistof. Dus we gaan hier even een klein meertje maken. En dan gaan we eens even kijken wat dit koolwater nou allemaal doet. Dan leggen we dat hier zo hier neer. En oh mijn god, het is ook echt helemaal zwart. Wat goed dit zeg. Oké, het ziet er wel vet uit. Maar wat doet dit water dan? Wacht, weet je wat? Ik ga het water gewoon hier zo doen. Dat is wat makkelijker voor mij ook. Zo, en dan gaan we erin staan. En dan krijgen we wel slowness. Maar, oh mijn god, we krijgen ook allemaal spulletjes, joh. Oh, ik krijg echt gigantisch veel furnaces. Wacht eventjes. Ik ga het eventjes hier zo plaatsen. Zo. En wat krijgen we dan nog meer? Wat kunnen we er nog meer uitkrijgen dan alleen maar furnaces? Oh, wat? Ik heb blast furnace gekregen. En ik krijg steen. Kunnen we hier nog meer uitkrijgen? Dat zou wel echt helemaal top zijn in plaats van allemaal furnaces. Oh, ik krijg er zelf kool uit. Oké. Ja, ik ga echt alleen maar wegdrijven. Dit is echt niet normaal. Oké, wacht eventjes. Eens even kijken. Wacht, alles drijft hier naartoe. We hebben wel weer wat kool. We hebben echt gigantisch veel blast furnaces. We hebben er letterlijk 5. Oké, weet je wat? Nu we toch die blast furnaces hebben, dan ga ik ze ook gewoon gebruiken. Ook. Kijk, zo, hoppa, dat erin. Dan halen we hier nog een helft van af. Hoppa, dat erin. En zoals we kunnen zien, heb ik dus 11 iron ingots. En dat betekent dus dat wij onze volgende bucket alweer kunnen maken. Oh, ik ben heel erg benieuwd. Dus even kijken, dan heb ik hier weer water nodig. En het enige wat ik dus dan nodig heb, is een waterbucket met nog eens 4 iron bars eromheen. Om een bucket van iron te maken. Wacht eventjes, eens even kijken. Wat doet dan deze bucket van iron? We plaatsen het, weet je wat, we plaatsen het gewoon hier neer, boeien. En het is ook letterlijk gewoon... gewoon een iron kleur, wat ik had verwacht natuurlijk. Maar oké, kool geeft ons dus heel veel kool. Geeft ons furnaces, cobblestone en allemaal dat soort dingen. Wat geeft iron water ons dan? Oh, wat? Wacht eens even. Oh mijn god, ik zie emeralds. Ik zie eten. Ik heb heel veel eten. Ik krijg iron nuggets. Oh mijn god, ik krijg echt gigantisch veel dingen, jongen. Ik krijg appels. Ik krijg stokken. Ik krijg iron pickaxe. Wat? Weet je wat? Ik ga hier gewoon staan. Ik krijg goud. Ik krijg emeralds, boeken, saplings. Oh mijn god. Dit is echt gigantisch relaxed. En chill is, ik kan hier gewoon letterlijk blijven staan. En wachten tot ik al die zooi krijg. Oh mijn god, ik krijg zelfs armor. Oh, en jongens, wij blijven hier eventjes zitten. En ik heb zat iron om armor te gaan maken. Maar als ik gratis armor kan krijgen, hey, ik ben je man. Oké, maar wacht, ik krijg nu wel echt heel erg veel spulletjes. Oh mijn god, kijk hoeveel scheppen ik krijg. Stokken hebben we genoeg, we hebben genoeg eten, dat is chill. En wacht, krijgen we nog meer? Strength 2, oh mijn god, ik krijg zelfs nog dat. Oké, ik denk niet dat ik nog meer kan verzamelen. Weet je wat, jongens, we gaan er wel even uit. Oh mijn god, ik moet nu zelfs gaan kiezen wat ik allemaal mee ga nemen. Oké, wacht even, wat hebben we allemaal? Ik kan dit sowieso wegdoen, dat is geen probleem. Ik kan eigenlijk alles wegdoen van hout en steen. Brood hebben we genoeg, daar hoeven we ons geen zorgen mee over te maken. We hebben 14 appels, 40 appels! Oh mijn god. Hey, luister, als we later wat goudwater gaan maken en we krijgen er toevallig goud bij... Oh mijn golden apples, ja, dat gaan wij meteen doen. En trouwens, nu ik het zeg, we kunnen ook meteen al onze golden bucket maken. Wij gaan heel erg...
erg snel. Maar zoals ik al van tevoren zei, kunnen we niet alles met waterbuckets doen. Wij moeten namelijk ook melk hebben. En ik zie daar toevallig een koe, dus dat is heel erg relaxed. Dus die gaan we volgens mij een stuk of 3 of 4 keer melken. Volgens mij een stuk of 4 keer, want wij kunnen namelijk ook emerald water maken. Dus 1, 2, 3 en 4. Zo, dan heb ik daar genoeg aan in ieder geval. En dan wordt het ook donker. Dus ik hoop eigenlijk dat we hier ergens even een village kunnen vinden, zodat ik daar kan schuilen. Ja, en we hebben een village gevonden. Let's go. Oké, laten we daar dan eventjes onze kamp neerzetten. En laten we dan ook meteen emerald water maken. Of tenminste, emerald water. Het is eigenlijk emerald melk. Het is echt heel erg raar, maar je begrijpt wat ik bedoel. Oké, eens even kijken. Wacht, wat hebben we hier? Kist? Oh, ja, alsof we al niet genoeg brood hadden. We nemen gewoon wat mee. Maar ons volgende bucket is dus emerald bucket. En dat is heel erg relaxed. Het is letterlijk gewoon een melkbucket met 4 emeralds eromheen. En dan hebben we hier een bucket van emeralds. Ja, villager, ik ben eigenlijk heel erg benieuwd wat dit doet. Dus het spijt me. Ik moet dit heel even onder water zetten. We krijgen slowness 2, maar we krijgen ook boekjes. Oh, wat? Wat? Totem van een dying? Oh mijn god, wat? Wacht even. Ik krijg infinity 10. Ik krijg flame 10. Ik krijg nog meer infinity sharpness krijg ik. Oh, wij moeten zo snel als mogelijk een anvil gaan maken. Kijk, dan hebben we dat gemaakt. Ik zit een villager spawn egg. Wat? Oké, wacht. We gaan eerst even een kist maken. Dan gaan we al die spulletjes in doen. En dat, oké, zo hoppen. Oké, wat kunnen we nog meer krijgen? Want ik heb het gevoel dat we dus nog veel meer kunnen krijgen. En oh mijn god, ik heb letterlijk gewoon weer 4 Toad van een Dice. Ik denk ook letterlijk dat dit de enchanted... Oh, Fortune 10. Oh mijn god, we hebben Fortune 10. Oh, als we Dines tegenkomen, hey, instant gaan we dit gebruiken. Oh, ik heb echt heel veel Fortune 10. En Sharpness. Oké, dit komt helemaal goed. Daar maak ik me helemaal geen zorgen over. Ik maak me alleen zorgen over deze totem van de Dyings. Weet je wat? Dit wordt gewoon eventjes onze stash kit. Zo, hop. Dan doen we even deze totems in. Want ik weet dat we heel erg snel gaan. Maar we kunnen meteen door naar onze volgende bucket. Maar daarvoor heb ik eerst even wat water nodig. Ga weg, zombie. Ga weg. Oké, mooi. Zo, hop. Want voor de volgende emmer die ik namelijk ga craften, heb ik letterlijk een waterbucket nodig met goud. Nou, we hebben gelukkig wat goud. En dat is niet water, Santi. Dat is melk dat je nodig hebt. Maar dat maakt niet uit. We hebben hier dus een bucket van goud. En ik hoor echt gigantische zombies om me heen. Wat is dit in één keer? Wat? Er zitten 5 zombies bij... Wat gebeurt hier nou weer? Er is echt letterlijk een zombie-apocalypse gaande. Oké, blijf uit mijn buurt. Nou, villager, wij zitten gelukkig hier safe. Dus ik ga gewoon weer mijn goud gebruiken. En wat krijgen we hier dan allemaal uit? We hebben weer slowness. Ja, oké, we krijgen gold armor. Wat helemaal prima is. En gold tools krijgen we erbij. Helemaal prima. We krijgen golden carrots. En we krijgen echt letterlijk alleen maar golden tools. Is in principe niet heel erg. Maar ik had eigenlijk verwacht dat we golden ingots zouden gaan krijgen. Oh mijn god, we krijgen echt veel te veel gouden spulletjes. Oké. Oh, en golden apples. Ja. Dat heb ik juist nodig. Maar ik heb hier zoveel spullen liggen. Nee, ja, oké, golden apples, mooi. Oké, ik ga hier eventjes in blijven zitten, jongens. Ik ga even zoveel als mogelijk golden apples verzamelen. En intussen heb ik ook even een anvil gemaakt. Ik sta intussen ook in het iron water. Er zijn echt zoveel spullen hier. Dat is echt niet normaal. Maar ik hoopte eigenlijk dat ik even wat enchantments hierop kan zetten. Alleen, het is hier zo een zooi, jongens. Oh mijn god. Eens even kijken, want dan zit ik denk ik hier wel goed. En dan moet ik echt letterlijk al deze spullen achterlaten. Niet dat het me wat uitmaakt, maar we moeten... En nog verder naar de volgende liquids. En daarvoor moet ik toch echt naar beneden gaan. Dus, oh, wacht eventjes. Misschien is het wel handig als ik even wat armer maak. Zo, hoppa. En nu ben ik er klaar voor om naar beneden te gaan. Oh mijn god, red het. Au. Oké, dat moet ik niet al te vaak gaan doen. En dan gaan we eens even kijken of wij wat diamonds kunnen vinden. Oeh, kijk, we hebben dus geen diamonds gevonden, maar wel een mineshaft. Dus dat is altijd nog lekker als we het niet kunnen vinden. Oh, wacht trouwens. Ik heb ook redstone nodig. Ah, au. Oh mijn god, ik heb geluk dat ik... daar een totem had. Oh mijn god. Oké. Het redstone hebben we... Zo, ik was daar bijna dood geweest. Ik schrok me dood. De reden waarom ik namelijk redstone nodig heb... is omdat dat een van de laatste 4 is die wij kunnen maken. Dat zijn namelijk redstone water, lapis water, diamond water en quartz water. En nu we toch gewoon redstone hebben... kan ik ook gewoon dat redstone water slash melk maken. Ik zou niet eens moeten weten. Ik zou eventjes moeten kijken wat dat is. We hebben ook lapis, wat heel erg relaxed is. Dus we hebben eigenlijk al 2 van de 4 die we nog moeten. Ja, tenzij er een creeper in één keer naar beneden valt. Dan ben ik in één keer de Sjaak. En we hebben diamonds gevonden. Oké, let's go. Laat het er alsjeblieft best wel veel diamonds zijn. 1, 2 en 3 en 4. We hebben in ieder geval genoeg. Dat is heel erg relaxed. Maar nu kunnen we dus alle 3 de liquids maken. Wat heel erg chill is. Alleen één ding wat dus vervelend is. Ik heb geen hout bij me. Gelukkig hebben we de mineshaft gevonden. Oké, eens even kijken. Ik ben natuurlijk het meest benieuwd naar de diamonds. Dus we gaan hier water in doen met de 4 diamonds eromheen. En dan hebben we hier een bucket van diamant. Ja, oké. Dit ziet er echt heel erg mooi uit. Kijk hoe vet dit is.
En weet je wat? Ik ga het ook gewoon meteen hier plaatsen. En ik ben heel erg benieuwd. Wat krijgen wij uit Diamond Water? We krijgen obsidian, dus dat is chill. En wat krijgen we nog meer? We krijgen nog meer enchanted boekjes. Oh, jemig. Wat krijg ik nou weer dan? Oh mijn god, we krijgen potten van enchanting. Maar dat heb ik nodig. Oké, wacht even. Dat gaat weg. Wat krijgen we hier? Sweeping Edge. Oh, oké. En we krijgen natuurlijk diamonds. Let's go. Oké, dat wou ik heel graag zien. Maar die enchanted potions zijn ook heel relaxed. En het zijn er ook niet heel erg weinig. We krijgen echt heel veel. Kijk, dan gaan we die gewoon op ons gooien. Hoppa, boom, boom, boom. En het is dat we gewoon in het water blijven zitten natuurlijk. Oké, wacht even. We hebben hier de Sharpness 5. Ja, is prima, maar is niet heel veel. Een breaking. Sweeping Edge, Sharpness weer, protectie. Oh, dat had ik nodig. Efficiency, prima. Sharpness heb ik in 10. Oh, maar dit, jongens, dit is echt zo gigantisch chill. Oké, weet je wat? We gaan ook gewoon meteen beginnen met enchanten. Even kijken, want dan zetten we hier namelijk protectie 5 op. Zo, hoppa, dat kost 5. En hier gaan we natuurlijk eens even kijken. Sharpness opzetten, hoppa. En kunnen we er nog meer opzetten? Nee. Hier zetten we ook natuurlijk even Fortune op. Oh, dat kost 20! Oké, even kijken. Ik denk dat het met 34 levels echt wel gaat lukken. Dus daar zetten we ook even Fortune op zo. Oké, we gaan hier ook nog even een broekje van maken. Hoppa. En daar gaan we natuurlijk ook even protectie op zetten. Hop, die hebben we dan ook. En we kunnen echt nog veel meer dingen erop gaan zetten. Maar ik denk echt dat we gewoon zo snel mogelijk naar de Nether moeten gaan. En dan gewoon onze spulletjes moeten gaan verzamelen om deze draak te verslaan. En nu we toch bezig zijn, kan ik net zo goed ook Infinity op deze boog zetten. En natuurlijk Power 5, want we hebben wel echt een overpowered boog nodig. Zo, hop. En dan vergeet ik natuurlijk nog twee dingen. Want wij moeten natuurlijk ook nog redstone en lapis maken. Dus volgens mij heb ik daar melk voor nodig voor de redstone. Zo. Dan heb ik de redstone bucket. En dan maken we ook meteen gewoon de lapis bucket achter elkaar. Let's go! Oké, eens even kijken. Wat geeft redstone water ons dan? Het is heel erg mooi rood. Het is wel echt heel erg gaaf. Maar, oh mijn god, wat zijn dat? Oh mijn god, het zijn allemaal pijlen! Oh, maar wacht eens even. Ik kan al die pijlen kan ik toch niet gebruiken? Wacht even. Als ik nou één keer schiet. Wacht. Oké, dit is wel heel relaxed. Maar ik heb er niet heel veel aan, volgens mij. Want ja, die pijlen gaan dus op. Ja, dat is niet heel erg chill. Dus daar moet ik even één pijl voor vinden. Aan de andere kant, als je het, ja, hier met deze pijlen wil doen. Hey, feel free. Je kan het proberen met redstone. Oké, dus dat geeft ons pijlen. Maar wat geeft lapiswater ons dan? Wat geeft lapis ons? Boekjes ook. Dit geeft ons ook alleen maar boek. Huh? Oh mijn god. Wacht eens even. Oh mijn god. Zijn mijn spullen nou nog een keer enchant? Wacht. Zorgt dat water er... Volgens mij zorgt dat water ervoor. Wacht. Wat krijg ik hierop? Wacht. Laten we eens even kijken. Als ik nou hierin blijf. Oké. Dit blijft protectie 5. Fire protectie 1. Ja, dat heb ik er net niet opgezet. Wacht even. Gaat dit dan ook... Oh mijn god. Kijk wat voor dingen we krijgen. Oh, maar dit is echt super relaxed. Oh, letterlijk alles enchant. Wacht. Weet je wat? Heb ik nog diamonds of zo? Nee, ik heb nog geen diamonds. Wacht even. Ik ga ook nog even wat diamond boots maken. Zo. Kijk. Dan hebben we tenminste die diamond boots. En dan ga ik gewoon hier even staan. En dan gaan we gewoon heel eventjes wachten totdat we naar de Nether gaan. Want hierdoor word ik denk ik volgens mij echt heel erg overpowered. Oh, dat meen je niet. Oh, ik was heel eventjes mijn poort aan het maken. Ik heb hier frostwalken op. Maar kijk even ook de andere spullen die ik erop heb. Wacht, maar als ik dit nou kapot sla, dan is het normaal water. Nee! Oké, wacht eventjes. Heb ik nog lapis? Ja, ik heb nog genoeg lapis. We hebben alles wat ons hartje begeert. Oké, jongens, ik vind het mooi geweest. Ik heb looting 2 hier op. Ik vind het helemaal prima. Zo, dat nemen we mee. En dan gaan we gewoon meteen naar de Nether toe. Dat zou ook helemaal geen probleem moeten zijn. Oh mijn god, en we zijn ook nog eens in een Enderman biome. Oh, maar is hier dan ook meteen een fortress misschien? Oké, nee, dat niet. Hou je mond. Zit hier wel gewoon een fortress? Er zit hier wel gewoon een fortress met letterlijk één blazepollen volgens mij naar boven. Maar dit is toch letterlijk perfect. Gewoon in een Enderman biome en ook nog eens een fortress. Ja, vriend, kom jij eens eventjes hierheen? Hier, ja, kom maar naar mij toe. Auw, auw, kom hier, auw. Ja, wacht, kom hier. Ja, kom hier. En krijgen wij enderpearls? We hebben geen enderpearls. Oh jawel, één enderpearl, maar potjandori. Wacht even, ik heb silk touch hier op. Au, au. Wacht. Nee, dit gaat als silk touch. Oké, we maken wel even een gouden pickaxe. Zo, hoppa. Volgens mij kan ik het hier ook mee hakken, toch? Het lijkt mij van wel, toch? Zo, hoppa. Volgens mij hebben we genoeg. Oké, we hebben er 5. En ik hoor ook een enderman naast me. Oh mijn god. Oh, au, au, au. Wacht, ga eens weg. Oh, en een wither. Oh, nee, nee, nee. Weg. Au, au. Auw, ik ben gewitterd. Ik ben gewitterd. Hallo iedereen! Oké, wacht even. Ik heb hier ook echt knockback 1000 op staan, zowat. Dus, oh, wacht. Is hij dood? Ik moet het wel oppakken. Auw, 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 auw. Jongens, auw, auw. Ga nou eens even aan de kant. Ja, 3 blazerots. Lekker, nice. Jij ook weg. Hup. Ik ben letterlijk een lopende tank. Dit is echt niet normaal. Zo, wacht. Kom jij eens even hier. Ik moet jouw blazerot hebben. Yes, let's go. We hebben er 4. Oké, nou hoop ik eigenlijk wel stiekem. Auw, ik hoop wel stiekem dat hier ergens een spanner is. En nog wat ender. Oh, ja. Kom maar hier, vriend. Ja, drop maar 8 en 4. Het gaat wel de goede kant op. En daar hebben we ook nog een spanner. Oké, auw. Auw, god. Ik schrik me dood. Ga weg. Nee, ga weg. Jongens, ga weg. Zo, hop. Oké, jullie dan nog dood? Er gebeurt zoveel hier. Oh, houd toch op met me. Maar ik ben echt... Nogmaals, ik ben gewoon een
tank hero. Oké, we hebben er 14. Dat zijn er genoeg. Dan moet ik alleen nog eventjes wat Enderman gaan zoeken. Wacht, kom jij hier? Ja, blijf hier ook. Nee, niet verder weggaan. Oké, mooi. Volgens mij is hij daar dood gegaan of niet. Oh mijn god. Oké, dat is er nog eentje bij. Dat is 5. En dan moet jij even hier. Nee, teleporteer nou niet weg. 7 hebben we er nu. Oké, let's go. Kom hier. Geef je. Nee, teleporteer nou niet weg. Kom ja. Ja, ja, ja. En jij hier. Hop. En jij hier. Au, au, au. Hoppa. En we hebben er 13. Oké, daar moet het echt meer dan genoeg zijn. Eens even kijken. We hebben 5 quartz. Dat is ook genoeg. Dan ga ik heel even snel terug naar de normale wereld. En dan gaan we daar onze quartzwater maken. Oh mijn god. En we spannen ook nog eens terug in de village. Dit is echt helemaal perfect. Oké, eens even kijken. Dan gaan we als allereerst de laatste vloeistof maken. Dat is namelijk een melkbucket. En dan moeten we eens even kijken. Nether quartz hebben we dan nodig. En dan hebben we het hier een bucket van quartz. Oké, wat doet dit dan? Oh, het geeft me letterlijk alleen maar potions. Dat heb ik dus allemaal dus echt helemaal niet meer nodig, TNT. Ja, dat wil ik wel meenemen. Ja, het is allemaal niet heel erg bijzonder. Dus ik ga gewoon lekker wat Eye of Enders maken. En dan gaan we proberen de draak te verslaan. En waar moeten wij heen? Wij moeten die kant op. Oké, dit hoef ik dus ook niet meer mee te nemen. Want we hebben letterlijk onze laatste vloeistof gemaakt. Dus ik hoop eigenlijk dat wij zo snel als mogelijk die poorten kunnen vinden. Want ik heb er maar 13. En dat is niet heel veel. Hatsa, let's go. Oké, we moeten die kant nog op. Oké, eens even kijken. Dan gooien we er hier weer eentje zo. Oh, wat? Is hij naar beneden? Hij is naar beneden gegaan. Oh, volgens mij. Ja, volgens mij hoorde ik hem hier ergens kapot gaan. Ja, let's go. Oké, we moeten hier dus naar beneden. Het was super dichtbij die village. Dat is echt heel erg goed. Oh, wacht, is dit? Ja, dit is het. Oké, let's go. Oké, nu moeten we dus de portal zoeken. Waar is de portal? Hallo? Hier nog wat? Nee, appels. Nee, dat heb ik allemaal niet nodig. Waar is de portal? Ook helemaal niks. Je kunt echt helemaal niks in krijgen volgens mij. Oh, de portal! Oké, weg, weg. Jij weg, jij weg. Word alsjeblieft gedelete. Oké, eens even kijken. Oh, we hadden gelukkig nog au. Genoeg ogen gehad. Laat me met rust. Pim, go! Oké, even kijken. We hebben dus 2 TNT. Ik ga het gewoon proberen te gebruiken. Wacht, waar is... Oké, dan hebben we dat zo. En dan, ja, gaan we hier naar boven toe. En gelukkig heb ik echt een super overpowerde boog. Dus dat komt helemaal goed. Oké, draakje, daar zijn we weer. De afgelopen keer heb jij gewonnen. Alleen dit keer ga ik winnen. Tenminste, dat hoop ik. Kom op, dat is 1. Let's go. Oké, dan moeten we deze hebben. Please, ga ik hem in 1 keer. Please, ga ik hem in 1 keer. Nee, dat ga ik niet in 1 keer. Deze schoten zijn echt het lastigste om te maken, jongen. Wacht, kom. Ja. Oh, nee, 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 die hebben we niet. Oké, kom op. Kom op. Die kapot. Lekker, dat is een hele makkelijke. Volgens mij hebben we alle kooien ook gehad. Oké, let's go. Ja, die hebben we raak. Oké, dan moet dit echt de laatste zijn. Dit moet echt de laatste toren zijn. Oh mijn god, wacht. Hoe hoog is deze? Ik kan het niet zien. Kom, Santi, raak hem. Dit is hem. Dit is de pijl. Dit is de pijl. Ja, dit is hem. Oké, let's go. Oh, au, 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 au. Oké, kom hier. Hoeveel damage doen we met die pijlen? Oh, we doen echt gigantisch veel damage met deze boog. Kom hier, vriend. Oh mijn god, zoveel damage. Zoveel damage. Oké, gewoon een golden apple. We gaan gewoon een golden apple opnemen, omdat het kan. Omdat het kan. Wacht, purge, alsjeblieft. Ik zweer het. Mijn zwaard gaat zoveel damage doen. Ja, ze purge volgens mij. Ja, kom. Wacht, kan ik er nu nog op schieten? Ik weet niet meer. Ik weet niet meer. Ik ga gewoon schieten. Ik schiet gewoon juist. Oké, en nu erin. Nu erin met het zwaard. Nu erin met het zwaard. Op het koppie. Op het koppie. Waarom doe ik geen damage? Nou, maakt niet uit. Mijn boog doet dat wel. Kom hier. Blijf jij maar gewoon lekker in de lucht. Ik ga gewoon de hele tijd schieten met pijlenboog. Oh, ja, tuurlijk. Je gaat weer purge, hè? Wacht, hier. Kom hier. Kom hier. Kom hier. Lukt het nu wel? Het lukt weer niet. Het lukt weer. Nee! Ah! Nee! Nee! Oh mijn god, oh mijn god, ik heb het overleefd. Wacht, schiet. Nee, dat werkt allemaal niet. Waarom werkt het allemaal niet? Oh, mijn wapens doen geen damage. Ja, wacht, doe ik nou damage? Ik weet niet of ik damage deed. Ik weet niet of ik damage doe. Volgens mij doe ik damage met mijn thorns. Oh, ho. Oké, ze vliegt weer. Oké, ik ga nog 1 golden apple innemen en dat is mijn laatste golden. Kom op, schiet. Juist. Oké, nog echt 2 pijlen heb ik denk nodig. Of 3. Kom hier. Juist. Nog 1. Juist. Is het de laatste? Is dit de laatste? Is dit de laatste? Ja! We hebben eindelijk weer een keer gewonnen van die draak. Pak aan, jongen. Waarom deed mijn zwaard niet? Weet je wat? Ik had het zwaard niet eens nodig. Zo, hoppa, let's go. In deze video hier naast mij heb ik alle oors vervangen door blokken. Dus ben je nou benieuwd? Klik even op deze video hier naast mij. Vergeet als vlees niet te checken. En natuurlijk te abonneren voor die 200.000 abonnees. Doei, doei.